Net al gezegd dat we vandaag hartstikke blij zijn dat wij 2 spelers contracteren. Net hebben we dus Youssef Fenny gehad, maar ook niet geheel onbelangrijk is het aantrekken van de speler links van mij. Lucas Maracek, die wij huren van Anderlecht met een optie tot koop. En Lucas is een goede voetballende middenvelder die op jonge leeftijd al zijn debuut maakte bij Brno in Tsjechië. En de afgelopen 2 jaar 28 wedstrijden voor Anderlecht heeft gespeeld. 21-voudig international van Tsjechië onder 21. En wij zijn hartstikke blij dat Lucas voor Heerenveen wil voetballen. Het past ook prima in ons beleid om jonge talentvolle spelers binnen te halen, door te ontwikkelen en daarmee aan de slag te gaan. Let me start with your name. How do I pronounce it? Lucas Maracek. Okay, that's a difficult. No, it's not difficult. No. But no, it's C with apostrophe, but it's not difficult. It's normal. Lucas is popular name in Holland everywhere. Yeah, we had Michal Swek here, and everybody was saying Swek, but I heard it in Czech you say Švec. It's same like me, Maracek. Yeah, Maracek. Yeah, Okay. It's typical name from Czechia. Yeah. Congratulations with your contract on loan, but maybe more. Who knows? Why did you choose for Heerenveen? Thank you for congratulations, but I'm happy and Heerenveen want to me here. But in Anderlecht I had a difficult position, but a lot of concurrence there. But I say I'm happy Heerenveen take to me here. Yeah, because you didn't got a lot of minutes at Anderlecht. That's why you wanted to go to another club. Yes, of course, but I don't play stable, but sometimes play 45 minutes ball game, but not stable. And sometimes a lot of times sit on the bench. But I think in Heerenveen I have big chance here. Yeah, there were a few other guys from the Czech Republic who played here before at Heerenveen. Did you get some information from them maybe? Yes, I spoke with Martin Leijsaal, but I played with him in Brno. But he told me a lot of information about Heerenveen. I'm curious. Well, what did he say? He said Heerenveen is a good team, ambition team, prepared young players and offensive football. I tell him it's good for me. Yeah. Dat is Youssef Fenny, speler afkomstig van Ajax. En die krijgt bij ons de kans om via de belofte de weg naar het eerste te bewerkstelligen. En we hebben er heel veel vertrouwen in. En een goede voetballer. Heeft ook op een heel goed middenveld bij Ajax gespeeld. Met zeer getalenteerde jongens. En wij hopen dat Youssef de stap naar het eerste elftal gaat maken bij ons. Gefeliciteerd Youssef met de overeenkomst met Heerenveen. Kun jij wat over jezelf vertellen? Wat voor voetballer ben jij? Dank u wel. Ik ben een middenvelder. Controlerende middenvelder met een goede paas en een goed inzicht. En ik hoop nog veel toe te voegen aan dit Heerenveen. Ja. Nou, je speelt bij Ajax op dit moment. Waarom heb je nou voor Heerenveen gekozen? Nou, ik kreeg voor Ajax niet echt de kans om door te breken daar. Dus ik heb voor Heerenveen gekozen en ik hoop hier een goede stap te zetten in mijn carrière. Ja, speelde je vooral bij de A's dan of ook belofte nog wel? Of? Ik heb vooral bij de A's gespeeld, maar ik heb ook een aantal keer bij de beloftes meegedaan. Ja. En waarom kies je een speler als jij dan voor Heerenveen? Ik bedoel, waren er ook andere clubs of hoe gaat dat? Ja, er waren zeker andere clubs, maar Heerenveen die heeft me gewoon goed overtuigd met hun visie en hoe ze hier te werk gaan. Ja. En dat sprak me gewoon heel erg aan. Ja. Wat voor type voetballer ben jij? Ik ben een hardwerkende voetballer. Ik ben vooral een teamspeler. En ik ben een speler die zorgt dat andere spelers beter spelen. Ja. En een familieman volgens mij. Ik ben zeker een familieman. Ja, de hele familie is meegekomen en ik ben ontzettend trots dat ze er zijn. Ja, komt de hele familie ook in Heerenveen wonen? Of? Dat denk ik niet, maar misschien nog ooit in de toekomst. Je weet nooit hoe het kan gaan. Hè? Dankjewel. Alsjeblieft.